8 Friese squallen schreeuwen een dikke hit van een nieuw album en beklimmen tijdens de finale show het podium om op te treden van meer dan 900 man publiek. Ook de leerlingen van de Botkersquallen hier in een maat, want daar werken we hier aan een van de lieden. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Jong Junior. De derde finalist van dit jaar is de Dr. J. Botkersquallen van Damwoord. Dit wie haar een online auditie via www.show.frl. Ik wil lekker dansen. Eén uur en op een marsje. Want we staan in de stand op de screen en dan ben je weet hoe naar mij. Wat wil je vertellen? Hier weer terug naar de finale van Jong Junior 2024. Hey, het partyteam van Damwoord is wekker. Deze jongens en funkers hebben nog in een muziekfeest. Maar kennen ze tijdens de brainstorm ik maar in hoor, terug in door. Of denken ze nogal verschillend? Oké, jongens en dames, we gaan jullie mijn eigen festje maken. En het onderwerp is gelijkens of onlijkens tussen maalje en vrije. Nou ben ik wel nieuwsgierig. Waar van de famkes zo was één dag een jongen wijzen worden? Eerlijk zeg, één dag maar, hè? Één dag maar. Net voor altijd, maar gewoon één dag. Ik wil even een vingertje. Maar ik denk, nou, ik wil wel eens even een dag een jongen wijzen. Ja, heel goed. Zo, gewoon. Silke, waarom zou je wel eens een dag een jongen wijzen worden? Ik kijk hoe op pisje. Pisje, ja. Pisje. Heel goed. Ja. Ilse, waarom zou je wel eens een dag een jongen wijzen worden? Omdat het als jongen kist alleen een veilige roestrit erin is. Dan staat veiliger hoe zit er in de kist alleen. Ja, een goed punt vanzelfs. Dus ben je dan meer kwetsbaar als famke dan als jongen, denkst? Ja. En misschien is het wel zo. Wat zullen we dan nou ontwanken? Misschien soms voor elkaar opkomen en zijn dat het gewoon elkaar gelijk behandelt. En net alleen naar s'nachts erin. Precies. En waar van die jongens zullen wel eens een dag een famke wijzen worden? Jessie, waarom? En dan word je voorgetrokken door de juf. Word je voorgetrokken door juf? Ja. Oké. Nou, dat is wel, als dat zo is dat natuurlijk wel een vaardeel. Ja. Oké. Hey jongens, en binnen nog meer jongens die zeggen van nou, ik zou toch wel eens een dag een famke wijzen worden. Kom op. Maak het niks uit. Maar jongen. Hoe gaat het? Goed? Hoe is het om te wijnen in Damwoord? Leuk. Ja? Dat wel koud. Wel leuk, maar wel koud in Damwoord. Ja. Toen stoot de jen kregen dat je meid was zo nog Jong Junior. Wat dacht dat toen? Ik ben heel blij. Ja? Ja. Want kist je goed jongen of kist je goed schreeuwen of bist je het promoteam? Wat kist je aan? Ik zit in het scroteam. Oké. Want we hadden natuurlijk best wel een pittig onderwerp. Ja. Hè? Wat is het verschil tussen jongens en famkes? Jongens hebben een slurfje, zijn wat sterker en houden meer van blauw. En meisjes houden meer van prinsessen, roze en dat soort dingen. Wat is het verschil tussen jongens en famkes? Jongens kunnen natuurlijk volle beter voetballen als famkes. Nee, zeker niet. Nee? Nee. Famkes kennen het niet goed als ze goed oefenen. Waar in de klas kan het beste voetballen? Nienke. En bij voetbalstok? Bij SC Heerenveen en bij de Walden. Oké dan. En hoe zit het met jezelf? Kist je ook een beetje voetballen? Ja, ik zit erop, maar ik ken het van niet weten. Hey, en wat doe je in Duistig Leven? Wat doe je daar? Fortnite. Ja? Fortnite. Ja. En? Fortnite. Heel goed, ja. Zoest je één dag een jongetje wijzen worden? Als het moest, zou ik het net erg vinden, maar als het mocht, Ja. dan zou ik het net willen. Nee, precies. En als het nou moest, wat zou je dan als eerste doen? En dan net zit je de been op is. Nee. Ik zeg wel eens jongens die Fortnite spelen, die hadden een popke als famke, zeg maar. Ja, want die ben wat slanker. Want dus dan kun je minder snel rekken worden. Oké. Een bijkomend voordeel als vrouw zijn het dus. Ja. Hey, en Chris, zou je wel eens één dag een famke wijzen worden? Ja, maar dan alleen geen Fortnite. Oké. De vraag waar het eigenlijk om gaat is: binnen jongens en famkes gelijk? Wat vind je? Elise. Iedereen is een meesk en er is geen verschil tussen. Worden vrouwen en mannen als gelijk wereld behandeld? Nee, want als vrouw en man hetzelfde werk doen, krijgen ze net hetzelfde bedrag.
Dat vind ik heel raar. Heel raar. Jessie. Niet echt eerlijk dat ze niet hetzelfde betaald krijgen, maar als bijvoorbeeld de man meer doet dan de vrouw, dan is het wel eerlijk. Maar als ze beide evenveel doen, dus gewoon precies hetzelfde werk, dan is het niet eerlijk. Hey Silke, vind je het goed dat jullie dit onderwerp hebben? Ja. En waarom? Omdat iedereen gelijk behandeld moet worden. Oors is het echt wel oneerlijk voor de famkes. Ja. Als ze minder betalen worden bij het werk, als man of jonkjes meer macht hebben. Zo. Als het Nederlands elftal van de man, dan is het Nederlands elftal van de vrouw. Hè. Ik weet het net 100% zeker, maar nevens mij krijgen de man volle meer yield als de vrouw. Ja, dat vind ik wel jammer, want de vrouw doet misschien ook nog wel beter als de man. Als de man meer doet dan de vrouw, als de vrouw alleen nog maar op een bank zit of zo bij het werk, dan snap ik wel dat de man meer betalen wil. Maar als ze precies hetzelfde doen, dan snap ik het net. Nee. Vind je dat jongens voor oordingen geschikt zijn als famkes? Ja, jongens kunnen denk ik beter wat zwaardere dingen doen. En vrouwen kunnen ook wel zware dingen doen, maar het ligt ook aan wat voor, of je sterk of niet bent. Als we nou bijvoorbeeld 100 die we hebben rondjoggen, dan mochten vrouwen net stemmen. Hier is geen stemrecht. Moesten ze eigenlijk alleen maar voor de band zorgen. Hoe zou je dat vinden? Net leuk en heel oneerlijk en ik zou er wel wat van zeggen. Ja. Ben je bij je in de klas de famkes en de jongens zo goed als gelijk? Nee. Nee? Hoe is dat verschil dan? Hoe viel is dat verschil? De jongens blijven dus altijd en dan doen wij terug. Dan word je boos en dan krijg je hun straf en wij niet. Oké, dat is wel interessant. Ja. De vrouwen hebben bij hem in de klas wel een beetje vallen terug juf. Ik vind van wel. Oké. Interessant. Nou, eigenlijk is de conclusie dat vrouwen en mannen gelijkwaardig zijn. Dat ze hetzelfde behandeld worden moeten, dat ze hetzelfde verdienen moeten, maar dat dat toch nog best wel een beetje ingewikkeld lijkt. Ik denk dat we nou een heel soort informatie hebben en dat we daarmee echt wel een heel mooi versje schreeuwen kunnen. Even een applaus voor de famkes. En even een applaus voor de jongens. Poeh, dat weer een interessante brainstorm is. Aan de ene kant de dames die haar een buik vol hebben van al die bazige jonkjes. En aan de andere kant de heren die zich daar wat minder druk om maken. Genoeg voer voor een pakkende tekst van het schreeuwteam. Ja, dat is een lekker pennetje. Ik ben wel een lekker pennetje. Ja, laten wij ons vast in de studio zijn en even naar de muziekhartje. Dirk Lennart had dit keer kiezen voor een nummer dat rustig begint en dan opbouwt naar een echte maisjonger met een stevige drumpartij. Gevoelig en stoer tegelijk. Nou maar hoop je dat Silke naar de Ranja nog wat op papier krijgen had. Ah, gelukkig. Daar is een tekst. Ja, ja, en zo vrij als een vogel vleerden deze jongens naar de studio. Klaar om helemaal haarzelfs te wezen met een nummer hoe gelijkwaardig giet. Hier is de botkeskwallen van Dan Wat, maar vogelvrij. Ik ben nou, zie je niet altijd jong. Als ik je grut ben, dan jen ik mijn eigen kong. Wijs je geas, gelijkend naar je noord. Meisje stuk rekt als u zich op hetzelfde spoor. Oh oh, oh oh, ik wil weten waar ik wezen wil. Oh oh, oh oh, ik wil bieden tot in het hoofd. Oh oh, oh oh, ze zal mij stil of is zo mij voorbij. Want dit ben ik en dit erop ben ik vogelvrij. Wij ben gelijk en staan je hand in hand. Want wat ik wil, dat zit vrij in dit land. Al voelt het soms nog wel eens wat onwis. Omdat de acceptatie nog heel tijd wat ziekje is. Maar wij ben gelijk en zonder koor. En dan en ik rennen together terug in door. Dus neem niet van wilt mij in, maar stel altijd los. Als voor de spiegel sticht, wijs het is toch juist. Oh oh, oh oh, ik wil weten waar ik wezen wil.
het alle dagen nou een sprong. De toekomst is van mij en Else niet gelijk. En dat had vers maakt op mijn lippen nou al riek. Oh oh, oh oh. Ik wil weten waar ik wezen wil. Oh oh, oh oh. Ik wil bieden tot in het gevoel. Oh oh, oh oh. Zo zo met stil of is zo mij voorbij. Want dit ben ik en dit erop ben ik vogelvrij. Oh oh, oh oh. Ik wil weten waar ik wezen wil. Oh oh, oh oh. Ik wil bieden tot in het gevoel. Oh oh, oh oh. Zo zo met stil of is zo mij voorbij. Want dit ben ik en dit erop ben ik vogelvrij. Wat een mooie boodschap van de J. Botkerschool ik dan wordt. En vanzelfs supergoed materiaal voor de finale show. Ik weet nou al dat de jury een drege jong krijgt. Worst er nog meer Jong Junior? Check dan de socials van onder andere de lyric video. Maar zorg ik eens op onze website, want daar kun je een master of juf speciaal voor in de klas lesmateriaal vinden dat aansluit bij de onderwerpen van de Veskes. De les over verschillend en gelijk staat nu online op www.jong.nl. Hoi! En dat had vers maakt het mijn